Goedemorgen. Goedemorgen, wat een verrassing. Riek Jentjes, hè? Ja. Omroep PNM heeft initiatief genomen om Market War mensen te belonen die wat doen voor de samenleving. Oké. En dan vandaar dat je namens Omroep PNM een bloemetje en plantje krijgt. Oh, super, dankjewel. En namens dorpsoverleg en het wel leeft een bolse koek Nou, om heerlijk. dat te bezegelen. Super. Wel dank voor alle zorg voor de mensen in het dorp, voor je moeder, ook voor de engelbewaarder waar je veel bij springt. Oké. Ik ben er heel blij mee, dus vandaar de nominatie. Ik vind het ook heel leuk om te doen. Even een vraagje stellen. Goedemorgen, we staan hier met een heel gezelschap voor de deur. Dat klopt. En bij Mariet Nijssen? Ja, klopt. Dat klopt helemaal. Zeg, Mariet, en ja, we komen een verrassing brengen. Nou, Want deze week is het de week van Market War van Omroep PNM. Heb je er iets van gehoord? nee, nooit. Nee, niks van gehoord? Nee. Oh, ja. Nee. Nou, er zijn een aantal verzoeken binnengekomen, maar dat zijn er volgens mij heel erg veel deze week. Een stuk of 50 heb ik begrepen. En één daarvan is een verrassing voor jou, Riek, of Mariet, omdat jij dag en nacht zorgt voor je ouders. Ja. Die krijgen een mooie verrassing van ons. Oh, nou, heel fijn. En Dankjewel. van het dorpsoverleg ook nog een bolse koek. Nou, ondersteuning voor de goede smaak. Nou, super, dankjewel. Dankjewel, wat een verrassing. Ja, In deze lastige tijd. Ja, dat is voor iedereen wel heel erg moeilijk, denk ik. oh, Ellie, zeg. Ja. Ellie, we staan hier om jou te verrassen vandaag. Ja, ik zie het. Buitengewoon, toch? Ja, ik ben helemaal verrast, joh. Ja, helemaal perplex staan. Helemaal Ik zie perplex, het. ja. Ja. Zeg, en dat is niet voor niks, want we hebben vandaag, of deze week, en vandaag is de aftrap gebeurd van de week van Market War. Ja, En daar kunnen mensen verzoeken indienen en wensen indienen, vooral van lieve mensen die zich inzetten voor de ander. oké. En daar ben jij er één van. Oké. Ja, en dat doe jij met name voor je buurvrouw, Ja, maar dat niet alleen voor alle gasten hier in het Bongerthof. oké. Dat klopt toch? Ja, dat klopt. Een engelbewaarder. Wat is, Nijgelbewaarder, wat ja. is er zo bijzonder aan mantelzorg? Wat is zo bijzonder aan mantelzorg? Niet alleen aan jezelf denken, maar aan je medemens denken. Het kost je energie, maar je krijgt er dubbele voor terug. Zeg Beb, ja, we staan hier met een delegatie van Omroep PNM. Ja. Want deze week, en vandaag zijn we ermee van start gegaan, is de week van Market War. Maak het hoor. Heb je er iets van gehoord? Nee, niet Gelezen? direct. Nee, niet Nee. direct. Niet gekeken op internet of zo, of heb je dat Nee, niet? die heb ik niet. Nee. Oh. Maar wat je wel hebt is een bijzonder hart, hè? Een warm hart. Ja, ik heb een hart. Ja, Ja, maar een heel warm hart ook. Nou, Weet je wat je allemaal doet? 35 jaar staat hier vrijwilliger in het zorgcentrum. dat klopt, ja. Klopt dat? Ter Borgt. En wat doe je nu? Wat ik nu doe, nog altijd hetzelfde. Zorgen voor je man? Ja, ook dat, ja. Is hij thuis? Nee, die is in de boord. In de boord. In het verzorgingshuis. Oh ja. Ja, En daar ben jij dus de hele lieve, warme mantelzorgster van. dat probeer ik in ieder geval goed Ja. te doen. En ja. bevalt dat? Is het zwaar? Ja, dat is heel zwaar. Vooral, ik heb het huis verkocht en hierheen gegaan. En nu zit je hier eigenlijk helemaal alleen, hè. Zeg, ja Beb, we komen hier om jou te verrassen. En niemand minder dan onze Piet Kijk eens, van der Haas. ja, Die mag dat overhandigen namens Omroep Dankjewel. PNM. Een mooi Geweldig. mandje met hyacinten. ja, leuk, dankjewel. En nog een Bolse kook. Namens dorpsoverleg en bouwen leeft. En die schijnt heel lekker te zijn. Ken je hem? Ja, die ken ik wel, ja. Oh. Van Fleuren. Ja. We 4 mensen verrast hier in Baarlo. Allemaal met een prachtig bloemenmandje en een Bolse kook. En dat is allemaal een beetje te danken aan Suzanne Jansen. Dat bent u. Dat ben ik, ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Jan, wat zie je er vrolijk en gezellig en mooi uit. Dank je. Mag ik dat zeggen? Zeg maar wat jij ervan vindt. Toch wel. Maar ja, je had, normaal gesproken was jij meegegaan met ons naar al die adressen die we gehad hebben. Dat klopt. Maar vanwege, Ik was ziek en ik kon niet meegaan. oh ja, en dan moest je in quarantaine. Ja. En dat vond je heel erg. Ja. Ja, wij ook. En wij staan hier bij u om u een Bolse kook aan te bieden.
En Als dat dank gaat voor gebeuren. alle ondersteuning, ook voor jouw door Piet. bijdrage aan Engelbewaarder. Toch veel zaken te coördineren, dus chapeau. Ja, we zijn volop bezig, ook bij de Engelbewaarder. Ook nu er weer gesloten moet worden, gaan we vanmiddag weer kijken hoe weer verder. We moeten maar steeds weer flexibel zijn, de veerkracht hebben om maar steeds weer aan te passen aan wat voor mededelingen dat er weer komen. Maar met een heel aantal mensen zijn we gewoon heel actief bezig en doen we wat kunnen.